Het is donderdag 10 oktober, de dag dat de Frieske Wenningmerk weer voorzichtig op gang komt. Retreatcoach hield het allemaal op het matje roepen we terug NOC-NSF omdat hij de Alverstede toch belangrijker vindt als de Olympische Spelen. En het is de dag dat deze tweet net verstuurd werd. Ja, een heel goeie joen. Welkom weer bij Bient. Miljoen Steven Sterk oer een rel in de literaire vraag. En we zeggen of het al wat opzet maar die ziektocht van onze Grutte Pierman. Nou man, we moeten nou even een snoekje bij. Hier hou ik niet aan. Ik heb ik net zo hard van. We kennen wel, joh. Ben je er net bij? Nee, niet. Ja, daar is het meer hoor. Maar de onhouding van Frank R. Juster binnen de gevaren van internet maar weer pijnlijk duidelijk worden. Als digitale binnenlokker slag het hem om 300 banden te verliezen naar seksuele handelingen. Ik Frieske famkes binnen slachtoffer in de Grutte zedenzaak die Joert naar boeten kwam. Dat heeft het IPB-ministerie bevestigen. Van de goed 300 famkes die op de film staan, binnen nog maar 74 geïdentificeerd. De man heeft contact gehad met zo'n kleine 300 verschillende minderjarigen vanuit het hele land, en zelfs in België. Dus ook in de provincie Friesland. Alhoewel ter Gouders waskalgen wordt van grooming, komt het nog heel tijd een soort voor. Dat is de ondervinding van hulpverleningsinstantie 4 Friesland. Ja, voor een soort squalm wie het van de morgen ik reden om nog eens even goed met de leerlingen te praten over de gevaren van internet en sociale media. Hier aan tafel Ingrid Hoku van het CSG Lutger in Drachten en Nienke Plantinga van 4 Friesland. Ja, welkom in de studio. Van de morgen dus ja, maar de BN praten over dit onderwerp. Het kind haast net oors. En wat voor verhaal kreeg je dan te jaren? Nou ja, we hebben het inderdaad besproken het eerste uur met onze leerlingen. En leerlingen reageren, nou, ze zijn wel geschokt. Aan de andere kant merken we ook dat leerlingen heel vaak dit soort dingen eigenlijk best wel herkenbaar is. Dat ze toch vaak zomaar mensen toevoegen op internet, op sociale media. Dat ze niet goed weten met wie ze eigenlijk in contact komen. En dat tegenwoordig gewoon heel erg snel gaat. Ja, en daar schrik ik van, dat ja, je dat zo zei. Ja. Maar het is gewoon van de morgen dat je het eerste uren en dan ga je de vingers omheen. En wat gebeurt er dan? Nou, meestal vinden ze het wel heel moeilijk om over zichzelf te praten. Maar meestal kennen ze dan toch wel weer andere leerlingen. Waarvan ze denken, nou, die doet ook maar wat. Die stuurt misschien wel foto's naar iemand die helemaal niet kent. Dus ze weten dat van elkaar. En ze weten ook wel dat dat niet goed is. En dankzij onze lessen sociale media op school bij ons op de splitting proberen we de kinderen daar heel bewust van te maken. Van hoe kan je jezelf presenteren online en hoe presenteert iemand anders zich online? Nou, maar Jim Squallen die doet dat heel goed. Je hebt er een prijs voor woen. Ja, klopt. Jou dus ook persoonlijk, want dat is wel heel mooi. Hè? Dat is ook een reden dat jou hier zitten. Ja. Dan moet je best wel een beetje gerust op wezen. Ja, vind ik ook. De onleiding is wel minder. Famke, bij jou, een mentorleerling, komt bij jou en zei van nou, het is haast misgong. Mooi grooming, dus dat digitaal binnen lokken op de computer. Kun je uitlezen wat er gebeurde dan? Nou, bij deze leerlingen wat ik al zei, het internet is voor leerlingen zo makkelijk toegankelijk. Deze leerlingen, ik ben van de onderbouw vaak, dus de jongste kinderen betreft dat, zijn vaak ook snel van vertrouwen. En als ze dan in contact komen met iemand die ze eigenlijk niet kennen, maar toch wel heel vertrouwd met ze spreekt, ja, dan kan het dus fout gaan, zoals het bij haar ook gebeurd was. Toch vragen om foto's te sturen. Bleert bijvoorbeeld? Ja, en het is gewoon heel moeilijk. En dat doen ze dan ook. Ja, maar is zij fysiek in aanraking met die... Ze zou haast wel afspreken. Gelukkig is op tijd gekomen. En is dat verder niet gebeurd. Maar het had wel gebeurd kunnen zijn. Dat is heftig. Wat is jouw rol dan? Wat kun je doen als mentor? Begeleiden natuurlijk. Praten, bespreken. En ook met de hele klas dit bespreken. Ook de leerlingen erop wijzen dat foto's onherroepelijk zijn. Dat ze niet zomaar, dat je ze niet kan weghalen of verscheuren vroeger, net zoals vroeger, maar dat ze blijven bestaan. Ja, het is toch wel een heel moeilijk onderwerp, want je praat er vanzelfs dat je puber binnen net gauw, seksualiteit, misschien onder koor. En dan maak je nog een moment, en dan lid steen je ouders, dan mag ze niet. Heb je wel het gevoel dat ze het jou toevertrouwen? Ja hoor, ja. En kun je wat wel, want dat is nog belangrijk, hè? Nou, de mentor heeft bij ons op de locatie toch wel een grote rol. We hebben in de onderbouw 2 jaar dezelfde mentorklas. Geven ook vaak veel les in de klas. Dus het vertrouwen moet inderdaad gewoon goed zijn.
En dan komt het vanzelf. In de les of desnoods na de les dat ze aanspreken. En vertellen wat ze dwars zit. En dat is heel belangrijk, vind ik. Ja, gelukkig al. Ja. Nou, net alleen nog in Drachten door zo'n onvalochting. Ik op het RSG Magister Alfinus in Snits is er een protocol opzet van de omgang met nieuwe media. En wij vregen een paar leerlingen van die squallen hoe ze daar nou mee omgaan. En dat dienen we op een wijze die ze wel bekend van komt. Bist wel eens benaderen via internet door een onbekende? Ja, wel, maar ik heb er net echt op ingespeeld, volgens mij. Nee, ik niet. Ja, via Facebook, maar dat heb ik weigerd. Jawel. Ja, uitnodiging op Facebook voor mensen die ik daar niet ken. Maar ik ben er nooit geaccepteerd of zo, dat niet. Wel uitgenodigd via Facebook, maar dat weiger ik dan gewoon. Een vriendin van mij hier dat gisteren niet praten, maar ja, zij hier dan dat gelijk wel terug. Dus toen hier ze haar uit de contact verwijderd, dus ja. Want wat waren er dan bijgelijks vregen aan haar? Nou, hoe oud ze weer, waar ze winnen en ja, of zo ontmaagd weer en dat soort dingen. Gewone foto's wel, maar foto's wat privé is, dat moet je niet verspreiden. Nou, ik vind het echt net kennen dat iemand zulke bedoelingen heeft. Ja, mijn ouders hebben wel gezegd, ja, mensen die je niet vertrouwt of niet goed kent, daar moet je natuurlijk niet zomaar mee gaan praten. En op school is er niet heel veel, heb ik er niet heel veel over gehoord, nee. Nou, ik denk dat er meer voorlichting moeten gegeven worden. Gewoon op scholen en thuis. Ik kan me ook voorstellen, als je nou bijvoorbeeld een jongen binnen en het is misschien een onbekende, maar dus juist een foto van een hartstikke mooi famke, al wel zonder beste famke, en dan denk je, goh, wat een leuke jongen, dat je misschien toch wel nieuwsgierig binnen. Ja, maar dan moet je gewoon opletten wat je op Facebook zet of Twitter of zo. Dus het is vooral een kwestie van heel goed opletten. Ja. Dan zoest er nooit intrappen. Nee, ik denk het niet. Maar ja, je weet niet hoe je dan reageert. Ja, daar kom je voort en haal ik denk ik bij de basis van het probleem. Nieke Plantinga van Vier Friesland, je hem helpen, famkes die in het probleem rekken binnen onder oren. Toch dus grooming, dat digitale binnenlokkerij. Dit is denk ik het scheidslijn, hè? Van ja, nou zeg ik van nee, ik doe het net. Maar je weet net hoe je er letter op reageren. Ja, dat klopt. Zeg je hem dat vaak? Ja, want ik denk dat dat de eerste houding is van jongeren. Van nou, ik doe het net. Maar vervolgens, als ze achter het beeldscherm zitten en ze krijgen wel die aandacht vanuit de orenkant en die vreugde hun dingen. Ja, dan kan ze wel eens hoe een grens gaan. Ja, want het is prachtig. We zeggen die band, Size binnen er. En die zei zo, ja, nou, ik heb wel eens zien dat het gebeurt, maar ja, bij mij eigenlijk net. Ja, Facebook, dan weiger ik wel eens zien, maar foto's ik nog nooit in. Nee. En dat ken natuurlijk ik heel goed. Dat zij dat juist degene binnen die die dat ik nou net die en ha, maar het zei ik wel iets dat ze er wel dat er wel naar vregen wordt en dat er dus wel belangstelling van is van gewoon om iets bij Ben te ontlokken via het internet. Ja, nou een keer even zitten als Heid van een jonkje van Njoggen. Maar ja, daar ben ik volle meer mensen die het nog zorgen die Ben hebben die het op internet zitten, volle handen binnen als ik. Hoe kan ik nog voorkomen dat het mij hoe komt? Of dat het niet Ben hoe komt? Wat kun je zo altijd aan? Nou, wat wij altijd zeggen, het zijn ouders, ik van geef mij Ben in gesprek. En, ja, maar dat was het net. Het is een dikke puber. Het giet ze niet. Nou, als dan was vregens op een, ik de les niks zien vregen van hoe wie die daar, maar hoe wie die daar op internet? Hoe wie die daar op internet joeit? En probeer daar eens in gesprek met Ben te gaan van, nou maar best ik eens wat chinkam, net, wees eerlijk en eerlijk zinnen ben. En vertel ze ik wat de gevaren wijzen kennen. Dat er ik dus dat internet heel leuk is, maar dat er ik een hele oren kant aan zit. Oké, dat is een prachtig mooi voorbeeld van hoe het kan. Maar waarom gaat het dan toch mis? En toch zo gruwelijk grut. 300 ben het hij dus op die wijze in de tang gewoon. Ja, nou er zijn dus jongeren, kwetsbare jongeren, die toch daar, nou ja, ik zeg maar in de val lakken worden, maar die net goed hun grenzen aanjaan kennen. Dat weten zulke figuren die daar op ziek naar binnen, ik vaak heel goed, die weten de juiste jongeren uit de visken van die ben kwetsbaar. En dan helaas gebeurt het nog wel. Ja, maar want nu komt het naar boeten. Ja. Maar is dit een topje van de ijsberg, denk je wel? Ja, want dat is ik. En nu komt het naar boeten. Maar dit is iets waar wij dagelijks mee werken met deze problematiek. En nu is er komt het volop in de aandacht. En als dit straks weer votkabelt, dan moeten we net vergeten dat het gewoon dagelijkse kast is. En wat we gewoon goed een signalerende rol in gaan maken. Ja, want dat zit ik wel uit te denken. Is dit nou
hoe slim het ook is, hè, voor al die slachtoffers, is dit toch echt wel weer op een wrange manier mooi voor Jim, dat het toch even weer in aandacht is. Ja, en dat is ik zeker zo. En nou is het voor u de zaak als expertisecentrum goed om te zien van de meldingen die we krijgen, de aanmeldingen die we krijgen, de telefoontjes van Squaal, van goh, is hier wat aan de hand? Dat we dan ook goed zeggen van wat is er aan de hand? Want nou maar we net alles oer in kam skeren. Ja. En alles is in één keer helemaal verkeerd op het internet. En op die... Daar ben ik mooie dingen. Daar ben ik mooi. En op die manier ben wij ermee bezig. Ja. Ja, maar toch, nou heerst het probleem. Hè? Ik bedoel, er zijn heel soort oren mooie dingen. Er zit altijd een skaatkant noord. Voor Plantinga zei het ben die wat zwakker misschien in de samenleving staan. Zeg jou dat ook? Ja, vaak wel. Leerlingen die, net wat hier al gezegd is, op een of andere manier toch graag aandacht willen. En die dat heel makkelijk kunnen krijgen op het internet. Dus ja, dat gebeurt wel. Maar wil ik nog even wat met je bespreken, want er wordt nou de hele tijd hoe die Benelux spruts, een oude man die het vaak doet als jongeren. Maar hoe ben onder de koor met Facebook en met plaatsjes naar elkaar sturen? Heel gemakkelijk ook. Is dat nog misschien nog een groot probleem? Nou, ik weet net wat een grote probleem is, maar dat is wel wat wij een prutte tjin komen. Dat ze onderling bleedfoto's of filmpjes naar elkaar sturen en ik het gemaakt van, oh, nou, een filmpje, die ken ik net. En, maar volgens mij ze daarbij bewust van maatje van, wat doe je als je dat ik net signaleren als jongeren zelf ik. Ja, want in Amerika ben je daar straffen voor. Als je nou je ex bijvoorbeeld waarom pakken willen, die het ooit eens een bleedfoto naar je thuis stuurt, nou, en dat is uit en wraak. Zodat in Nederland wat is jouw visie erop? Nou, wat wij doen is altijd wel gewoon goed in de samenwerking. Ik maak een plisje van, zit je strafbare elementen in? En wat kunnen we hiermee doen? Wat kunnen we ouders adviseren? Ik samen met eens kwallen. Want samenwerking is gewoon heel belangrijk in dit soort zaken. Nou, je hebt goed een keer rond tafel. Duidelijk verhaal tegen dank voor de komst naar de studio. En succes mooi die leerlingen. En ik hoop dat je ze op het goede paard horen kunnen. In ieder geval met internet dan. Ja, we gaan verder. Aanst Steven Sterk hier over de Frankfurter Boegmessen. En geen subsidie voor de promotie van 10 Frieske boeken. Dat is zijn stelling. En daar ga ik aanst mooi moet praten. En nou op naar mijn dagelijkse hechtepunt. 4 man in een bosk op ziek naar mannelijkheid. Is de man op ziek naar hemzelf? Grutte Pier is een groep van christelijke mannen die het zo nou en dan bij elkaar komen om te praten over de rol van de man in de maatschappij, in het gezin en in het leeuwen. Mannencoach Klaas kent wel vinden in dit thema en is ik wel benijd. Waarom zie je man dan op bij die oerdingen als fikkie stoken, visje? Ja, er zijn een aantal dingen. Hey, man, nou, ik praat wel even van mezelf. Als ik rust op ziekje, ik wil visje, maar ik heb volle meer de neiging om de natuur op te ziekje. Maar het op jezelf wezen, het bij jezelf uitkomen, dat door ik vaak alleenig ben. Nou, dan vier ik weer even, maar wat wordt nou precies? En dat stuk, dat zit in dat visje en het rust en zo. Een week lang zullen we onder slag, maar de mooie van Grutte Pier onder begeleiding van Klaas. Altijd onderwijs, altijd in de auto, altijd op kantoor, onder de telefoon of achter het toetsenbord. In hoeverre krijgt de man nog rest? Het zijn we jou dat maar zo uitvinden. Ik dacht dat we jou maar de vis gingen. Een drokke weekend, dan hebben ik wel wat tijd en behoefte om wat stilte en wat rust. Succes! Succes! Sst, wel stil wezen, hé? Zodat je in niks kun je denk ik soms de gaas die soms misschien wel ontsteken in je holen, kun je weer eens even op orde krijgen. Ja, want hij is de drok, eigen bedrijf. Ja, klopt. Ja, dus altijd toch wel rennen en vliegen. En daarin maak ik heel bewust ziek naar de rustmomenten, ik in je gezin. Wat een rest. Voeltjes op achtergrond. Vooruit weten dan rennen alle druk de bewieren van je vrouw voorbij. En dat kan net de bedoeling wezen. Hij met Dirk op bij Grutte Pier? Ja, zeker. Daar hebben we het bij Grutte Pier. Ik wil onderling van hoe zie ik de rust staat, hoe zie ik de rust staat.
Ik denk zeker dat het iets is voor de man van nu. Ik denk dat het iets is voor elke man om de rust te zoeken. Ja, er wordt graag, je wil zelfverzekerd worden, je wil jezelf worden, je bent op zoek naar jezelf, denk ik. En dat vind je dan weer trolle rust te zoeken, denk ik. Ja. Oh man, we moeten nou even een snoekje bij hebben. Hier hou ik niet aan. Ik heb ik net zo hard van. We kennen wel, jongen. Ben je nou net bij? Nee, niet. Hoe lijkt het? Wil het nog wat bieden? Nee dus. Als je zegt hoe druk het iedereen in het jorde daar heeft, dan valt het net ta om bij jezelf te blijven en goed te weten wat je wil enzovoort. Nou, ik heb deze man voor je dat die daar wel mee bezig zijn. En hoe druk dat ze betekent hebben, ze willen wel stilstaan. En dat grote pier gebeuren, dat is toch een soort van bewustzijn en maar ook impederen over dit soort dingen. En is dat iets wat man oors net dienen en wat ze nou, ik bedoel, moet je daar wel iets van winnen? Van dat je zei van ik moet even die rest hebben, want ja man, moet ik altijd maar terug in kennen. Nou, een heleboel mensen wil het net, ja. Een heleboel mensen ben saffier bij hunzelf, dat die resten net een zegen is, maar een vloek. Dat ze zich heel ongemakkelijk voelen. Maar ik denk dat het van groot belang is. Je nou man of vrouw binnen eigenlijk? Ja, dat maakt het net uit. Ja. Ja, kabiet! Oh. Kabiet! Ja! Wat dat ding? Nee! Ik geef hem! Het is zo'n groot! Ja, krijg wat Steven, of net? Ja, hartstikke mooi. Ja. Dat zou mij dan willen, ja. Ja, literair Friesland, die even in de bronnen. Oorzaak de promotie van 10 Frieske boeken op de grootste boekenmerk van de wereld, de Frankfurter Boekmesse, die nu op dit stuit in volle gang is. Vaststanders vinden het een mooi initiatief, maar mijn verste gast Steven Sterk, die denkt er oors over. Ja, en dat literaire branche, dat zullen wij hier nog een beetje opstoken, maar Steven Sterk, want dat kan wel goed. He, toch ik op deze toons die te doen. Het boekenbijnaam en dan denk ik, dan vraag ik me, ja, nou dan beginnen er eens een keer een paar Friesen voor het exportproduct promotie naar Duitsland en dan is er wel wat. Lees even de mensen thuis uit die het mist hebben, wat is er? Wat is er nog om? Nou, literatuur is altijd wat te redden, want dat is inherent aan literatuur. De vraag is, er zijn 2 dingen. Er zijn 10 boeken uitgegeven. Dan kun je zeggen, waarom ben die 10 boeken uitgegeven? Nog even een stap naar voren. Oh. Want wat doen we daar in Frankfurt is de grootste, de boekmesse is de meeste boeken verkocht over de hele wereld. Dat is een merk. Hij is toch heel vaak West? Ja, vaak West. Dus de gigantische grote stands van Amerikanen, Italianen. En dat gaat halen terug. En als het 3 dagen de beste heeft, nog het alles aan. Dat is gigantisch. En het gaat vooral om verkeer van rechten, verkeer van boeken. En ik van kunst, dus maar de uitjouwers die te binnen willen haar boeken verkeerd oren land. Oké, nou en dan komt er dus een paar Friesen die zeggen, wij hebben een geweldig exportproduct, onze Friese boeken, hup, daarin een cremeke. Ja, en dat is het is echt, zei ik. Ja, zo is het. Met, okay. als je daar, ik dacht ik maak een grapje, maar... Nee, je staat daar in een standje en ik vind altijd het mooiste, als het achteruit is, dan kost het bij Jemen en bij Pakistan en bij Noord-Korea. En die zitten er al heel lichte stands met 10 boekjes. Maar als dat jonker die hele grote stands heeft van de Amerikanen, de Italianen, dat is prachtig en heel mooi. Ja, dan valt er wel een beetje bij. De vraag, uiteindelijk de vraag is van, kun je dit net beter onder een merk oorlitten? Of is dit echt nodig om te doen om het Friese boek daar on buitenlandse uitjouwers aan te bieden? Want het idee is, we gaan dus maar die 10 Friese boeken, de hesten een paar mei. Ja. Nou, neem maar zien. Nou, wat je voor me leidt is de zonde van Heidse Halverdaar in de eerste 1938. Doe maar. Eerste printingen, Groene Meesken, laat je voor mij, 1940. Leefde de een heel iets boekje. De Foeken? Ja, de Foeken. Kun je wat zien? Ja, prachtig boek. Maar dit zijn dus net geen nijboeken dus? Er zijn haast geen nieuwe boeken bij. De nieuwste boeken zijn van Jaap Kroon, Piet Dichtbondels, die nieuw binnen. Maar het is een mix van oud en nieuw. En ik wil dat de opdracht wie. Het is de vraag, altijd doel had om deze aan te bieden. De Foeken,
Want is het meest vertaalde boek in het Friesland. Want dat is de bedoeling. Je moet ze uiteindelijk vertaald krijgen in oorentaal. Ja, het doel is blijkbaar om deze Friese boeken in oorentaal uit te zetten en daar een merk voor te vinden. Oké, nou die merk, de Hesten Krekkel omskreun. Wij hebben daar een verslagjouwer omrin. Karen Bies, ik wel bekend van Joet, maar die mag ik wel eens wat oors dan. Die ging erheen en die maken deze reportage. Maar kies je gauw vreetje, wat had het Fries fysiekje op de Frankfurter Boekmesse? Ja, omdat het een mooi boek is. Als het mooie boeken binnen, al die mooie boeken die hebben wat te zien. Er zijn mensen die vooral iets moois uitjaan willen. Dat spreekt je er echt uit. Dus het is fantastisch dat de Friese boeken hierin opgenomen zijn. Eerder al wat verkocht? Nee, er is nog net veel iets verkocht. Nee, het zag gauw niet lijkt me net. Ja, Steven, nog niet verkocht. Vernuivert hij dat? Nee, dat gaat natuurlijk net zo uit als je in bij boeken komt en geen oerzettingen mee hebt. Dan kan je op zijn best iets in je mind nemen litten. En dan moet zo'n uitjouwerij ook praktiseren. Dat ze dat best genoeg vinden. Maar dan moet je eerst wel maar een proefvertaling komen. Nou wien er een stuk of 30 Friese schreeuwers, die kwamen in protest. Die zeiden, ja, maar deze boeken moet je er net in sturen. Je moet hier echte topschreeuwers. Hielke Speerstra moet erbij staan, echt iets we verkepen kennen. Ja. Wat zou dat dan opsmieten voor u? Nou, als ik een listje meisje van 10 boeken waar ik van denk, dat is het beste wat er aan maakt. Dan vind ik dat vanzelfs het beste. Maar dan is er liekevolle kritiek als dat een oorlog. Dat is al die arbitrair. Het is de vraag, maar ik kan heel lang over praten. Hokker boeken, hokker schreeuwers als te vertalen, als te brengen maast. Zodat Tjebbe Hettinga en Hielke Speerstra ben in het boetland het best vertaald uit het Fries kwijt. Tjebbe Hettinga in het Spaans, Frans, maar Engels. Die staat erop, zeg ik je. Die staat erop, maar die is ook een heel soort oerzet. De kernvraag is, mag dit dwanlid, maar de provincie soms dwan? Want die betelt het? De provincie betelt het, die heeft heel beschikbaar stellen. Hoeveel? Nou, ik roes dat het een bedrag is van 50.000 euro heen. Om te zien van die boeken, hoe zetten krijgen in Noordtaal? Ja, de vraag is natuurlijk, wat levert het economisch op? Want ik als uitjouwer had er net zo vol om, behalve als je boeken meer uit mijn fonds en mijn nijboeken. Wat een zonde van Heidshalve, daar ben de rug nog lauw. Ja. Het is, de merk regelt het vaak zelfs voor. Dus juist on, dat het Vrede Paradies van Hielke Speerstra is ik in Nederlands in 40.000 tal verkocht. Als er een geweldige roman is, en er zijn heel soort redacteuren, Friese redacteuren, maar Nederlandse uitjouwers, dat krijgt het wel aandacht. Al die uitjouwers die vertalen helemaal gek van Boedelandse schreeuwers, IJslands, Noors, Fins. Maar eigenlijk zei ze dus, die mensen die hier nou die boekjes hebben, helemaal die schreeuwen net goed genoeg. Ja, dat wil ik net zeggen. Want, om commercieel uit te buiten te kennen als uitjouwer. Nee, mijn sissen is van daar hoest nou net voor te promoten, daar hoest niet geld in te steken. Als de Fries boek promoten wordt, maar dat geld broeken voor andere dingen. Maar de merk, maar dingen doen die de merk net doet. En de merk die regelt dit zelfs wel. Als een uitjouwer is, als bezige bij denkt van, wauw, of ik heb een geweldig boek. Denk van, wauw, dan bel ik er bezig bij en zeg, nou, Steven, stoot het zij, stuur maar even een proefvertaling. Dat gaat vanzelf. Het hoeft als provincie net te sturen. Maar toch, dan krijgt Steven zijn stand op die boegmessen. Hij strekt wel West zelfs, als uitjouwer. En dan mast een selectie meenemen. Welke zit er niet? Nou, er zit in elk geval de boeken bij die van Grutte merk binnen. Puur commercieel? Commercieel, ik zou zeggen naar de commercialiteit. Want dat heeft het meeste reden, de grootste kans van slagje. En een uitjouwer zal het als de eerste keer oerzet en het gaat goed, dan zeggen ze, oh, dan mag ik maar een keer het tweede boek hebben. Dus dan praat gauw over de bestsellers in Friesland. Dirk van der Ploeg, Hielke Speerstra, ik Tjebbe Hettinga als dichter. Ik zou net zo gauw keer van Leefde Dingen. De Fouke is een prachtig boek, maar die is al in de meeste talen oorzet. Ja, ik zeg krek het diner van Herman Koch. Ja. Dat is een topper daar. Dat is internationaal een topper, dat is fantastisch. Zit hij hier dan ergens in Friesland in pennen, zo'n boek? Ik ben bang van net. We hebben natuurlijk heel weinig romanschrijvers. En er worden hier heel weinig romans geproduceerd. En heel veel romans worden ik net oorzet omdat ze net nieuwsgierig binnen. Of te Friesk.
De Redenboer van Trine Zimmersma wordt algemeen beschouwd als een van de beste literaire Friese romans. Maar het is heel Fries. En als het oer zegt, doet er weinig van oer. Waarom? Hoezo? Omdat het nieuwsgierig is van de Friese merk. Er zit heel veel Friese historie in. Er zit Friese humor in. Dat kerst net vaak in het oer dragen. Maar de klap van die Trine Zimmersma is wel vertaald. Prachtig boek, hè? Bij de Geus. Jim te Bek. Totaal misleren. Josse de Haan is oerzet. En zal ik hem nog even terug in. Ja, nou, daar hebben we de tijdspieter genoeg net voor. Laten we hopen dat er een Fries is, misschien wel een Fries in en mooi, een geweldige 50 tinten gries in de vingers. Hoe is hem dan nu, Jan? Misschien is het een oproep om daar aan te beginnen. Vooral in het begin. Nou, morgen in Youth zelfs hebben we nog een wijdwijdige reportage van de boegmeester in Frankfurt, Karen Bies, die het er heel soort moois maken. Nog meer interviews van Zelzek. Dit is Bient voor deze toons die morgen ben we er weer. Dan zit Arjen de Boer hier en ik wens jou nog een hele noffelijke jong verder.